Tijdens deze mooie foto binnen we even Boetnusregio, want de vrouw uit hier binnen. Mooi pot op de Veenhoop! Mooi foto, bij de Amy. Nou, de vrouw die had al een goed ontbijt. Hoe bevalt zo'n weekend in de Veenhoop? Ja, het is wel leuk, maar het is wel zwier op laatst. Wat maakt het zo zwier dan? Ja, het is, doe haast de hele dag wat dingen te doen. Doe best de hele dag weg, doe best de hele dag bij mees. Dus, en jongens het ook dat let, dus slipstek net lang. Maar het is wel heel gezellig, dus ik vind het echt wel. Ja, dan ben je best een heel weekend met de vrouw. Je voelt, is het een beetje uit te houden? Ja, wij redden wel, hè. We doen gewoon rustig aan. En als we er gewoon kennen, dan mogen we even roos in het spel lopen. En dat is? En dat is nog meer mannen. In plaats van nog meer vrouwen. Hoe vindt het Veenhoop weekend nog nooit, hè? Ah, machtig. Hij nou, aardig willen, zeg maar. En het is altijd mij elkaar, net zien elkaar, maar het is altijd mij elkaar, dus dat is leuk. En nou is het goed te zien, die het echt nog game daarheen of game familie lekker even naar bed? Nee, we zullen natuurlijk wel net scootjes zien, want ja, Dat ja, maakt zelfs even mij. Ja, dat is ook wel gezellig, daar komt echt iedereen in, dus dan kun je wat op het terras zitten en wat bietscootjes zien ontzettend. Dus ja, dat maakt wel even mij. Ja. En wat is nou echt het allermooiste van de Veenhoop, ons aan weekend? Ja, alles. Bier drinken. Ja, bier drinken. Lekker gezelligheid. Feesten. Leuk ja. wezen. Dus van alles, ja.